Ik ga in de studio hebben Theo Rijtsma van Zweert en Buster. Oge Rijtsma van Zweert en Buster. Goeiemiddag. Goeiedag. Goeiedag. We hebben wel even uitnodigen, want ja, je meidje weer even een liedje comeback als Zweert en Buster. Want ja, wanneer de band ontzingen en ja, je gaat een paar keer echt waarom best, maar de band is al heel hoor. Ja, ik denk dat de band is ontstaan in 92 en had dat zij zo'n 90 had hij echt bestaan. Dus helemaal net de eerste gekke lang. In die tijd hebben we 2 cd's uitgebracht. En daarna hebben we nog 1 keer een reunie gewoon in zijn brande hoes. Ik denk dat een jaar of 5, 6 later weer. Daarna nog 1 keer, en dat weet ik op een kop houden, dat is zo'n Jelien in de Kruiswei in Den Bosch. Ja. En nou kwam de vraag van het bouwvakfestival in Den Bosch. En die zijn van, vind ik leuk om een keer bij ons te spelen. En toen hebben we zijn, dat is wel weer een mooie gelegenheid. Want dat is natuurlijk precies de baker waar wij komen. Ja. En dat hebben we zijn, dat willen ze een keer. Hoe weer het om naar Saffolie een keer weer naar Marco te spelen en de studio in te gaan? Want er komt echt nog een nummer, begreep ik. Ja, klopt. Nou, allereerst, we spelen al een jaar best nog een hele protte. Dus het is net zo dat we de gitaar ergens achter uit de kast helden maat of zo. Dus we hebben wel geroutineerd. En het gekke is, en wie oefen ik nog wel eens een keer of 2 keer per jaar. Kom ook gewoon even leuk bielkwaar en dan hel je een pizzaatje en dan spelen we wat. Dus eigenlijk, als ik die vertellen, hoeveel haast net eerste oefening. Nee, hè? Nee. Dus je kent samen de eigen dicht een Joning Grains of Famkes spelen. Jawel, absoluut. Ja. Ja, nee, en heen we even onder de plaat even van ja, is dit een weerbaard verhaal van de Joning Grains? En toen zei je, ja, dat is weerbaard. Ja, dat is een beetje inspireren op een verhaal. Ja, het is baseren op mijn zuster, die hier wat verkering in Den Bosch. En die wende op een broek vroeger altijd. En die ging toen naar Grijnstad te studeren. Ja, en toen kwamen ze in een heel leven. En dan shockte die jongen dat ze nou en dan wel eens heen. Maar eigenlijk had er geen plakbeer voor hem. En nee. Ja, dus die hongen dan maar een beetje bij. En dat is toen ik uitrekkend. Maar het is echt een beetje verschil stad-platteland zit hierin. Hè? Dus ja. Ja, het is, maar ik zeg mijn favoriete nummer van je. Maar ja, hij heeft zelf ook een favoriet van Zweert en Buster. Ik vind, maar die staat net op, die staat wel op een cd. Dat is Het leven is prachtig. Dat staat op een laatste cd. En op het eerste bandje, want eerst heb ik nog een bandje doen. Maar dat is eigenlijk, vind ik dat mijn mooiste nummer. Ja, en ik heb begrepen uit het vapeteer dat de landelijke media het zelf een keer bij een West filmen. Bij de uitbreng van de cd. Want waarom weer dat? Zeker weten. En in jongetje 96 hebben we de cd Wolf uitgebracht. En dat is echt de links eigenlijk mij de nieuwe hit die we hadden. Maar en die cd heet Wolf. En daar gingen we een cd maken. Maar daarnaast, en dat wie in die tijd, 96 hebben we toen, zit er een CD-ROM bij. En die koest in een computer doen. En dan koest filmpjes draaien. En dan koest speeltjes doen. En dan koest de teksten in alle talen zien. Nou, we hebben toen een beul voor werk van hem. Maar ja, er wie eigenlijk volgens mij wie er toen nog maar 1 band die dat hier. En dat wie of de Dijk of Golden Earring. 1 van beiden. En dan er wie een hele beroemde van de Rolling Stones uit in Nederland. Ja. En wie? Dus, super. Bouwvakfestival, kom je weer om. Maar ik voor het goede doel is het daarnaast dus. Ja, we komen bielkwaar voor weer door een eenmalig optreden. En wat we ermee vertellen, dat gaat naar de Stichting Alzheimer Nederland. Ja, en een goed ding. Zul je er echt naar uit om te spelen op zo'n festival? Ja, absoluut. Ik ben van de morgen even naar de Vrijmarkt in Dokkum West. En ik denk dat ik net dat we wel een keer of 10 houden binnen van wie bent erbij? Want we hebben best nog een fanbase. Ja. Dus dat wordt als het een beetje waar is. Het is vrij toegankelijk. We zitten op een midje. Hopen gewoon dat iedereen die zijn jeugd nog weer eens herbeleven wil, dat hij zich even bij u meldt. Spieter had het in je malen, maar ja, waar weet hè? Ja, maar wie gaan alle keer horen. Ik speel hier altijd met Brand, de bassist bij Nancy en de Sinatra's. Daar hebben we het hartstikke druk mee. Jan Roel is beroepsmuzikant. Dus dit past er helemaal net bij. Nee, dus, mooi, soms is het mooi dat een boek dicht kan. Hè? Zeker. Dank u wel, Oge Rijtsma van Zweert en Buster. Over de comeback, even eenmalig. Bouwvakfestival, dan wordt 4 juli. Oor of 2, medisch? Van meer een oor of jouwer medisch. En mij nog iets van dat hekje. Ja. Want we brengen een single uit. Die heet Het is de Wolf.
En ik zou wel heel graag willen dat we in begin juni, want 5 juli is Bouwvakfestival, dat willen we hem lanceren. Hij staat op Spotify, we brengen hem via de net uit. Dat we dan nog eens een keer weer komen kennen, dat je hem dan omdenken jou aan dat historische moment. Zeker, dat ken ik in mijn eigen programma Friesland Fan op 10 jongen van Friese muziek. Ja, en op sneur misschien, en toen was je. Zeker, dank u wel. Oké.